Het was een gekkenhuis, zaterdagavond in zaal 7 van Hotel Asteria, waar de populaire rapper Lil Kleine van 2 tot half 3 s'nachts een optreden verzorgde voor een uitverkochte zaal. Ruim 1000 fans genoten met volle teugen van het optreden van Lil Kleine, die vooral bekend is van het nummer Drank en Drugs dat hij samen met Ronnie Flex maakte. De rapper uit Amsterdam, die in het echt Jorik Scholte heet, kwam naar Venray op uitnodiging van Social Events, dat zaterdag in zaal 7 de tweede editie van de Combo op touw zette. Het bedrijf van Mees Jansen en Elias Gafour bestaat een jaar. Mees en ik draaiden vroeger, nu nog steeds, Mees vooral. En na een tijdje werden we door de Bie benaderd of wij zelf wat wouden organiseren. En dat hebben we gedaan en daarna weer wat gedaan. En uiteindelijk dachten we in de zomer vorig jaar, van 2016 dus, van hey, laten we het vastleggen, laten we er maar een bedrijf van maken. En ja, van het een komt het ander. Na elk feestje dachten we van hé, we doen er gewoon nog één. De twee jonge ondernemers houden wel van een uitdaging. Ja, het is een tijdje terug begonnen en het is een beetje uitgegroeid. Een uitgegroeide hobby vooral. En gewoon telkens jezelf blijven overtreffen, grotere shows, grotere dingen. En nou, we hebben gewoon een fijn aantal bezoekers dat gewoon standaard naar de feestjes komt. Waardoor je wel een beetje zekerheid hebt. Het eenjarig bestaan was een mooie aanleiding om groot uit te pakken en Lil Kleine naar Venray te halen. Het kostte de organisatoren weinig moeite, zeker gezien de belangstelling van de fans voor het optreden. Moeilijk wil ik het niet noemen, maar ja, je moet gewoon de financiële middelen hebben, anders komt het niet. Het is niet zo dat hij zegt, Venray is te klein of zo. Je kunt hooguit te horen krijgen van hey, er passen maar 500 bezoekers in je locatie. Het is een te kleine show voor mij, die doe ik niet. En dat was hier niet het geval, dus het was voor ons geen probleem om een moment te boeken. Ook de organisatie genoot met volle teugen van de sfeer. Ja, Elias en ik hebben echt, echt met kippenvel op het podium gestaan. Het was fantastisch. Echt. De stemming zat er goed in. Pas na half 3, na het laatste lied van Lil Kleine, keert de rust in zaal 7 weer terug.